Dennis Haar, morgen de wedstrijd tegen Willem II. En wat is het ongekend spannend in de competitie, hè? Ja, ik denk dat het een tijd geleden is dat er drie clubs eigenlijk zijn, volgens mij, die nergens meer om spelen. En de rest heeft eigenlijk nog wat te halen. Hoe heb jij naar Willem II gekeken het afgelopen weekend? Verrassend. Manier van spelen die eigenlijk de wil oplegde aan Heracles. En ze hebben ook verdiend gewonnen. Dus ja, zo heb ik ernaar gekeken. En dat verwacht ik eigenlijk morgen weer. Dus we zullen ons gaan wapenen daartegen. Ja, wat overheerst is denk ik dat we het goed willen afsluiten. Dat we eigenlijk een heel mooi seizoen hebben. En dat we een reeks hebben gehad dat we een beetje lastig, onszelf misschien een beetje lastig hebben gemaakt. Maar dat het positieve wel er bovenuit moet komen. En daar hebben we nog twee poten voor eigenlijk. En te beginnen morgen. Het is ongekend spannend in de competitie. Dennis Haar, die zei net al, er zijn eigenlijk maar drie ploegen die echt uitgespeeld zijn. En de rest, die heeft nog iets om voor te spelen, hè? Ja, zeker. Het is zeker spannend. Dus vooral onderin. En blij dat we dan niet aan meedoen. Dus in theorie kan het natuurlijk wel nog. En voor de rest, die achtste plek is een beetje de plek die niemand wil. Zo lijkt het. Dus daar strijden we ook nog natuurlijk volop voor mee. Dus als we een mooi resultaat kunnen boeken morgen, dan spelen we dan natuurlijk tegen een directe concurrent, de laatste pot. Dus we gaan het zien deze korte week, hoe het allemaal gaat lopen. Nou, wij zijn er klaar voor. We hebben ons goed voorbereid. We hebben de analyse aan de jongens laten zien. Dus die zijn goed voorbereid en wij zullen hier iets gaan laten zien. Wat voor gevoel heerste na afgelopen wedstrijd? Want toen zat er nog wel wat frustratie in natuurlijk vanwege het spel. Nou ja, dat gevoel heerste na de wedstrijd. En uiteindelijk is dan een punt nog wel iets waar we blij mee zijn. Maar het spel was niet goed. En kijk, morgen weer een thuiswedstrijd. En wij willen, wat ik eigenlijk altijd zeg, dat publiek vermaken. En dat moet beter dan de wedstrijd tegen RKC. Daar hebben we op getraind en daar zullen we alles aan doen. En er ligt nog altijd een kans op die plek 8. Of zijn jullie daar even van afgestapt? Nou nee. Kijk, wat je net al zegt, alles is nog mogelijk. Het is nog rete spannend in de competitie. En de laatste weken heeft aangetoond dat wedstrijden soms op details, op toevalligheden worden beslist. Ja, waarom zouden wij dat niet kunnen doen? Daar hebben we niet direct invloed op het resultaat. Waar we wel invloed op hebben is ons eigen spel, onze energie die we in de wedstrijd moeten stoppen. Bij de strotpakken van Willem II. Ja, dat moet gebeuren en dat moeten we laten zien morgen. Een uitverkochte huizen weer achter. Nog één keer genieten van een thuiswedstrijd, hè? Nou, nog één keer in ieder geval in de reguliere competitie. En die momenten die heb ik hier beleefd, die zijn fantastisch. Dus dat ga ik morgen ook weer doen. En wellicht met een heel mooi resultaat. Als wij in de eerste 10 minuten, kwartier aangeven van kijk, we willen er ook wat moois van maken. Dan ben ik daar niet bang voor dat het morgen gaat spoken.